Aqualectra wil meer mensen aansluiten. Er is vorig jaar een traject gestart tussen het ministerie van SOAW, onder leiding van de partij KEM, die toen het ministerie van SOAW in handen kreeg, en Aqualectra, om te zorgen dat mensen die lange tijd zonder wateraansluiting zitten weer aangesloten kunnen worden. Daar is een heel traject voor ingesteld. En gisteren maakte Nijsse Icenia van Aqualectra bekend dat er ongeveer 1000 huizen zijn waarbij de mensen meer dan 30 dagen zonder water zitten. Daarvan hebben 425 gereageerd. Het streven was om zoveel mogelijk mensen nog voor de kerst aan te sluiten, maar dat is maar bij 194 huishoudens gelukt. Daarom wordt iedereen gevraagd die geen wateraansluiting heeft, die wil meewerken in dat traject van de Aqualectra en de overheid om zich aan te melden. En dat kan tot 22 februari. Dat is fase 1 van het hele traject. Fase 2 gaat om mensen die minder dan 2500 gulden inkomen hebben, maar wel een boete hebben gekregen van meer dan 5000 gulden. Ook daar wordt een traject voor ingestart. En dat is